Ik heb een mapje gemaakt als ideetje voor Vaderdag. En dat heb ik gemaakt met karton en versierd met duct tape. Ik heb in mijn mapje een plek gemaakt waarin je een bloknoot kan schuiven. Het mapje is dus herbruikbaar. Zodra mijn bloknoot op is, dan kan ik dus weer een nieuw bloknoot erin schuiven. In het andere filmpje kun je zien hoe je dit mapje maakt. Maar nu ga ik jou laten zien hoe jij heel simpel een bloknoot die je dus gekocht hebt heel mooi kan versieren met duct tape. Oké, ik heb bij de Action heb ik een mooie paarse duct tape rol gekocht. En daar ga ik de kaft ga ik er dan heel mooi mee versieren. Ik vind dit wel mooi, dus ik ga proberen die zwarte te houden. En dan ga ik hem hieronder ga ik hem, versieren. Even kijken. Gaan we even meten of die twee keer zo past. Want dan is wat makkelijker. Nee, net niet, dus dan gaan we hem zo plaatsen. Draai hem heel even om, dan kan ik het wat beter zien. Zo, doe ik hem even open. En dan ga ik dit naar binnen duwen. Bij het randje is het een klein beetje lastig. Zo, kijk, dat is één kant. En nou de andere kant. Nou, prima. Zo ga ik dit hele stuk dus beplakken. Oké, en dan nu voor het laatste stukje. Ik heb hem er alvast opgeplakt. Dan draai ik hem om en dan ga ik hem hier even inknippen. Zo, en dan vouw je dit naar binnen. En de andere kant ook. Zo, en dan dit naar boven. En dan klaar is Kees. Als in jouw geval jouw bloknoot doorschijnt, wat je dan kan doen is een stukje papier knippen ter grootte van je bloknoot en die plak je op en dan kan je hem aan de binnenzijde even met plakband hier vastzetten en hier even vastzetten en daar plak je dan vervolgens jouw duct tape overheen. Dus dat kan ook. Mijn bloknoot ziet er mooi uit, klaar voor gebruik, heel mooi in mijn eigen gemaakte mapje die ik heb geknutseld voor Vaderdag. Ik hoop dat ik je goed heb kunnen laten zien hoe jij zelf een heel mooi bloknoot kan versieren voor in jouw eigen gemaakte mapje. Wil jij meer ideetjes met duct tape? Abonneer mijn YouTube kanaal. Je kan ook een kijkje nemen op mijn website www.jevjannie.nl.